Dit is de locatie waar we het over hadden. Dit is het laatste stukje van het industrieterrein. De loods die staat vanaf eind deze maand staat hier dus leeg. En hier wilden ze dan de 60 asielzoekers in hebben. Wat volgens ons unicaal, dat het eerste huis, nou dat kunt u wel zien, die staat hier op 20 meter afstand met nog 7 huizen daarnaast. Bewoners van woonwerkgebied Kwakkenburg aan de westkant van de Harkema hebben nood over de mogelijke opvang van asielzoekers op het bedrijventerrein. Rond een weekend hangen ze bij de entree spandoeken op, waarmee ze haar ongenoegen uitreden. De bewoners zijn net in de opvang in het dorp, maar vinden het bij eigen locatie net geschikt. De gemeente heeft bij een ondernemer geweest en die ondernemer die had een beetje losgelaten dat hier benaderd is om asielzoekers hier dat hier huisvestigen zullen in zijn gebouw. We wonen hier met 23 mensen in een stukje industrieterrein hier en dan komt er noodopvang op het doodlopende stukje. En we zijn bang dat de jongens hier gaan vervelen, dat ze hier niks te doen hebben. We zijn bang voor intimidaties, voor veiligheid voor omwonenden en voor de bezoekers die hier komen. Officieel is nog niks bekend, want de gemeente oriënteert zich op meerdere locaties. Loop je hem niet een beetje voor de fanfare uit? Volgens ingewijden van het gemeentehuis zijn ze al in het vergevorderd stadium hiermee. En het wordt voor ons gevoel nu door de straat geduwd. Wat verwacht je hem van de gemeente? Dat ze gaan communiceren. Dat ze nu nog vandaag nog komen om met ons te communiceren. Dat ze ons uitnodigen op gesprek. In principe sta je hem positief tegen de opvang van asielzoekers? Ja, dat wel. Alleen hangt de vraag wat er komt en waar het komt. Ik wil liever dat de gemeente het dorp ingaat naar een kerkengebouw of we hebben 2 kerkengebouwen in Harkema, we hebben een clubhuis, we hebben een sporthal en waarom maar nou precies op het industrieterrein, maar daar in een stukje. Wie ben angstig, zeg van nou, wat voor asielzoekers zullen we hier nou aan krijgen? Ik ben bang dat we geen Oekraïners krijgen, wie zie je worden ons krijgen, daar ben ik gewoon bang voor.